Ja. Hoi, jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar leuke filmpjes voor je. Want... ja. Het is nou... Tomketiet. Als de dierenambulance bij u door de straat riet, waarom kan ik worden zien? Maar ja, dat mij alleen nog als ziek best. Maar daar weet Romke wel wat op. Ja. Tomke mandje altijd blier. Tomke meiding krullind heer. Meiding hoentje sabretaal. Harkje gauw naar dit verhaal. De dierenambulance. Romke en Tomke en Cornelia zitten te eten. Ineen riet er een heel aparte auto door de straat. De auto is geel met blauw. Op het dak zit een oranje zwaailicht. Een zieke auto. We zouden heen gaan. Tomke, Romke en Cornelia draven naar het feesterta. De auto riet stadig door de straat. Dan giet de bocht om. Dat wie de ziekenauto net. Het wie de dierenambulance. De dierenambulance? Wat is dat nou weer? Dat is een ziekenauto van beesten. Een zieke auto van beesten? Goh, daar wil ik echt wel eens in rijden. Ik zie echt het zwaailicht. Zit er ook een sirene op, Tomke? Misschien wel, ik weet het net. Zullen we eens vragen als we in de dierenambulance meerijden, maaien? Nee, er mij alleen nog zieke beesten in de dierenambulance. Romke was zo graag in de dierenambulance. Maar Romke is net ziek. In één krijgt Romke een prachtig idee. Mijn buik. Mijn buik doet het niet zo zeer. Tomke, help mij. Hoe kan dat nou in één? Dat weet ik niet. Mijn buik. Misschien had er wat verkeerd zitten. Wat dwang, Cornelia? Had net een aspirintje of zo? Nee, die ben ik gek op. Waar doet die buik dan zeer, Romke? Hier. Net doorkomen. Dit is het best. Wat dwang, Cornelia? De dierenambulance bellen. Dan zei Romke niet meer. Het liep het krekt als er sliept. Hij had de eigen dicht. Romke is flauw vallen. Ik vertrouw het net. Romke moet dadelijk naar de dokter. Ik bel je de dierenambulance. Die is nog net zo ver voort. Cornelia draaft naar de telefoon en draait het nummer van de dierenambulance. Ze zei wat er met Romke te rijden is en ze vertelt wat Romke wennet. Als Cornelia de telefoon deluit, zei ze... Ze komen eraan. Tomke en Cornelia gaan bij Romke zitten. Zie eens wat, Romke. Romke beweegt net en had de eigen dicht. Daar komt de dierenambulance al aan. De koude doorriepen, Tomke. 2 mensen van de dierenambulance komen de kamer in. Ze hebben een bedje in de hand. Romke, je heel wat pienebuuk en doe je de flauw vallen. We zullen hem dadelijk naar de kliniek brengen. Ze krijgen Romke voorzichtig beet en lissen hem op het bedje del. Maar ik mij rieden? Ja, goed. Doma is bij Romke achterin zitten. Cornelia kan wel voorin zitten. Het bedje met Romke het in de auto skoot. Tomke gaat ernaast zitten. De deuren gaan dicht. Cornelia stapt voorin en dan begint de ambulance te riepen. Romke doet de eigen hiepen. Is het zwaarlicht ik hoor, Tomke? Hé? Romke? Bist wekker? Hoe is het met die buik? Goed, ja. Ik ga je binnenbuik. Tomke, ik wil zo graag de sirene even horen. Kist het vrij dat die hoor mij? Du bist toch ziek, Romke? Du bist flauw van. Dat wie maar Siberië, Tomke.
Dat wie net echt. Leuk hè, Tomke? Nou zitten we in de dierenambulance. Weet je waar eens heen? Ja, naar de dokter. Naar de dokter? Maar ik wil niet naar de dokter. Ik wil geen prikjes of pilsjes. Help, ik wil erin. De meesten van de dierenambulance jaren Romke blaffen. Ze zetten de auto stil. Ze doegen de deur open en vregen wat er te redden is. Ik wil erin. Ik ben net ziek. Het wie maar een krapke. Een grapke? Ja, van zulke grapkes horen wij net. Uit de ambulance wij. Alle jaar, ik al wat. Romke, Tomke en Cornelia matten nou naar hoes daar rennen. Lokkig ben ze net zo vier van hoes. Wat is toch een dikke boef, Romke. Zoks maar eens nooit werd van. Oké. Maar wel lekker toch eens een keer in de dierenambulance zitten. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze die nog gauw een tuut. Een raaitje. Boeien maken en een koekje, dat is een lekker smaakje. Het koekje eet ik samen op, drinken dacht ik maar een raaitje. Pier en Marieke wil je graag te picknicken. Maar mij maakt geen tijd. Nou, dan maar mij zien draaien, want Lies ken ik wel mij. Ronke Jiddo. Oh. Pier en Marieke's jongezoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boten door. Binnen krijgt leek als een oor. Maar toch had Proost. ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Picknicken. Mem, zullen we hier picknicken? Het is zo mooi waar. We kunnen wel lekker boeten eten in het park. Nou, wij kunnen jullie wel in de tuin eten. Nee, dat is net echt. We willen graag een keer echt picknicken in het park. En dan op een kleed in het gas. Mij dat? Ja, je mag wel even picknicken. Maar ik ken nou net mooier. Ik ga geen tijd om de hele middag in het park te zitten. Maar mij en wij dan? Marieke en ik. En Lies? Ja, als je hem goed op Lies passen, ik vind best. Best neem maar wat lekkers mooi en wat fruit. En mij we dan ook een kleed en warren en bekers en zo? Ja, dat is best. Ik ga nog wel een grote koer. Dekken alles mooi in. Zo, dan is het hier een dal echt, no? Neem van alles maar wat mooi. Als je maar wel goed oppassen, hè? Pier had al gauw de picknickkoer vol met goed en lekkers. Het fruit luidt er boppen in, zodat ze mem al het snobbersgoed net zocht. Maar zijn zusje in de buggy en de koer onder de erem zette de diekoer naar Marieke. Hoi Marieke, gies mij te picknicken? Ja, leuk! Even zus mem vragen. Die is in de galerie. Oh, mast ik even vragen als nog wat lekkers meenemen meist? Mem? Ja, sorry Marieke, maar ik kan nou even net stuurd worden, ja? Ik wil alleen nog even sissen dat wij te picknicken gaan. Goed? Ja, oké. Net te laat thuis, hè? Mag ik nog wat lekkers meenemen? Ja, dat is best. Nou, zie ik het zelfs maar even op goed. Ik ken je nou net waai. Maar er is van alles wel. En neem ik maar wat te drinken, mooi goed? Ja, bedankt. Ontjoen. De picknickkoer van Pier zit al vol. Marieke vindt haar mem haar grote padskiptas in de keuken. Daar kan ik mooi wat in. Poeder Engelse trap. Lekker. Hey, was het ook chips? Als ik paprika chips? Ja, en oren. Ik neem beide voor mij. Spekjes. En wat is dit? Rumbonen.
Oh, die zullen echt wel lekker wezen. En wafels. Hé, meisje wel wafels? Lekker. Ik neem echt wat te drinken mee. Even in de koelkastje. Cola, sinaas. Oké. Ik maak nog een tas ha. Hé, hier laat ik worst. Zullen wij worst meenemen? En wacht eens even. In het vriesvakje. Ja, we gaan nog wedreiskoos. Ja, maar die ranen. Oh, eten we ze eerst op. Worst ik appels mee, hè? Hoog net. Ik haal fruit bij me. Waar zou wel genoeg, denk ik. Wij gaan wij eens hinnen. Het zijn 4 wel. Die tossen binnen zwier, jong. Misschien kun je zo een beetje op de buggy staan. Oh, daar komt dus mijn man. Ah, mooi. Ben je helemaal klaar? Hij hem van alles al wat mooi? Ja, wij gaan nou. En hij hem ook al wat lekkers pakt? Of moet ik nog even wat van je pakken? Nee, we houden wat. We horen net z'n volle. Nou, doeg. Nou, protten willen. In het parkje eten ze eerst de heel raande ijskoos op. Ze stallen alles uit op het kleed en in het gas. Marieke helpt liet ze Lies uit de buggy. Die mag er echt bij zitten. Zullen we de memke watje? Ik wie de man en Do is de heid en Lies wie is Bensje. Goed? Goed, en dan krijgen we hier dus eten. Ja, we krijgen eerst die appels. Marieke pakte beide chipspoeden en scoort ze leeg boven de borden. Mij worst. Oké, en dan is dit de cliënte. Ze verdeelt het poetsje maar Engelse drop ek over de borden. Eet lekker. Oh ja, en nu liet ze poppen wat erg wat ha. Wist wat? Ik jou hele flessen. Marieke pakt lietse Lies op een skoot en zal haar drinken laten uit een grote sinaasflessen. Maar dat valt nog net daar. Het meeste rint Lies door het kin en bij de kleren in. Het wordt één wierte boel. Bah, hij is echt nog in de broek pisselen ook. Vindt mij hem net zo leuk, hè? Jou had maar wat spekjes. Die ken ze wel ha. En ik maak nog een peer. Ja, lekker. En dan met de dag wel de wafels en de rumbonen als toetje. Ik ga ook nog koekjes en marsen. Lekker. En dan dag wel die aas bij de thee. Thee? Nou ja, bij de kolen dan. En de bollen dan? Ik ga ook nog 6 stukken bollen mee. Oh, nou ja, we die onder eind. Kan Lies echt nog met mij helpen? Hé, Lieske. Mij is als de eindjes voeren. Leuk, hè? En het fruit? Ik ga nog bananen en appels en sinaasappels. Ons nemen we die wel bij mij naar huis. Oh, ik heb net beslist alles op te eten. Het had al 6 uur west als ze weer thuis komen. Als de treien ben bij Pier thuis in de keuken komen, is Pier zijn mem aan het spek bakken. Nou, dat wie je helemaal weer. Mooi, wie het leuk? Tje, ik ben haast leer maar de stampot nog even lekker de spekjes erin en dan kunnen we dadelijk aan tafel. Nou Marieke, dan kist je direct wel mooi eten, want ik heb extra maken, hè? Ik dacht, Jim zal wel honger hebben na zo'n hele middag boetenbadje. Nee, ik ga maar naar huis. Ik ga van een beetje thuis echt al warm eten hoor. Ik hoor niet meer, bedankt. Nou, dan maar Pier maar wat extra nemen. Kreeg het hij die portie erbij. Dood treft het maar, jonkje. Nou, wat is er nog zo gauw? Bij de spiernappelen. Hij draafde naar de wc. Hij kokhalzen. Ik denk dat er Oeria maat. Nou. De zonnebak. In de zonnebak staat een kroon. Hoe heet die ook alweer? In de zonnebak staat een kroon. Ik schep de kroon op. Dan rijd ik hem naar Jalt. Die het zo'n graag heeft. Ik schep de krode vol, daar ried ik naar Jalt. Naar Jalt, naar Jalt, daar ried ik naar Jalt.
Oeh, denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nog.